De zee had jong, maar de zee had ek nommen. In Moddergat wordt de viskersramp van 1883 betocht. 83 viskers verleren doe haar libben op zee. Nou, 142 jaar later, komen de bewenners nog heel tijd bijenoor om de slachtoffers te eren. Mensen mogen wel weten hoe het vroeger ging. Dat het echt erg was. En het zijn gewoon de roots van Peers en Moddergat, het verhaal. Het bloed erin zitten, het zit in het bloed, het zit in het oude viskersbloed en dat zit het erin. Het hoort altijd in de besnijing, want altijd komt de ramp weer om. Ik al vertel wat uit de historie, waar de ramp komt altijd weer om. Het speelt altijd een hele belangrijke rol in het leven. Op de Zeedijk in Moddergat staat een monument met de naam van alle omkomen viskers. Op het monument staat een familielid van je baby in Koudenburg. Er staat een familielid op. En dat vind ik, ja, dat jat erbij. Ik wil 3 jaar weg en dat kan. Hoewel het al meer dan 100 jaar is, hoop je de inwoners de ramp voor altijd betinken te blouwen. Het hoort bij de geschiedenis van het dorp en ja, dat hoort er gewoon bij. Dus dat moet je gewoon blijven herdenken. Vandaar dat wij ook als vissersvrouw hier staan. Het beste is dat je vooruit kijkt, maar je moet ook af en toe terugkijken naar wat de mensen hier allemaal meegemaakt hebben. Ja. En dat was heel hard, dat leven, zeker voor de vrouwen. Gewoon terugzetten met het spel. Zolang mogelijk volhouden. Dat doen we al die herdenkingen 4 mei extra. Ik denk, dat is ook al jaren verliezen. En dat moet iedere keer weer herhalen worden. Dat jouw niks. Die ramp is dan het in één keer. Dat heeft een hele grote impact geweest in Peers en Moddergat. Dus, en dat moet je iedere keer aan denken.